Horeca en exploitanten tevreden over kermis. Jongste en 15e gezinslid wordt Abraham. Het is vandaag 7 augustus. Dit is het Pelemaasjournaal. Het zit er weer op. Gisteravond kon iedereen zijn laatste rondje op de kermis van Venray maken. Kermisexploitanten en horecaondernemers toonden zich op de kermisevaluatie tevreden. Dit jaar trok de kermis weer zo'n 200.000 bezoekers. De drukste avond was zoals ieder jaar de zaterdag. Zondagavond viel door een regenbui enigszins in het water. De kroegentocht op maandag wordt ieder jaar een groter succes. Deze editie deden maar liefst 1560 mensen mee aan de kermis kroegentocht. Venray kende op de zondagavond na een prima kermis. Exploitanten en horecaondernemers waren dan ook tevreden. Dat werd duidelijk tijdens de kermisevaluatie. Complimentjes uitspreken vanwege de begaanbaarheid bij ons op de Kinderplein. Dat met die aluminiumplaten, dat is een stuk beter dan voorgaande jaren met die rijplaten. Maar dat was eigenlijk best wel een gevaarlijke situatie af en toe. Ik vind het trein zo bij ligt super. We zijn er gelukkig uit na al die jaren, met name de Hilsman op zaterdagavond als het al heel druk is. Ik ben blij dat we een oplossing hebben en ik hoop dat we het zo volhouden. Prijs top. Ook de politie was tevreden over het evenement. Nou, ik mag met de gerustheid stellen dat het tot nu toe redelijk is verlopen. Daarbij een dergelijk evenement behorende incidenten, nou, die hebben ook allemaal wel plaatsgevonden. En dan bedoel ik kleine mishandelingetjes, opstootjes en dergelijke. Ja goed, wildplassen en noem maar op. Maar dat hoort bij een dergelijk evenement. Als je 200.000 bezoekers trekt in een paar dagen, dan gebeuren die dingen. En hoe was de sfeer over het algemeen? De sfeer over het algemeen was heel relaxed, rustig. En er is geen wetenschappelijk onderzoek naar gedaan. Maar als ik even eruit licht de kroegentocht, de georganiseerde kroegentocht. We hebben toch een klein beetje met angst en beven naartoe gekeken, gezien ook een aantal incidenten vorig jaar. Mag ik nu wel stellen dat die heel goed verlopen is. Wij denken dat het ook te maken heeft met het optrekken van de minimumleeftijd met betrekking tot alcoholgebruik. Het alcoholgebruik onder 16 en 17-jarigen gaat volgens de politie namelijk vaak meer gepaard met onrust. Ook de horeca keek terug op een prima kermis. Wel kwam horecavoorzitter Geert Pelzer met een suggestie. De horeca zou graag zien dat zij iedere dag een uur langer door mogen draaien, tot 2 uur 's nachts. De kermis is een buitengebeuren en het is niet net als in de weekenden dat je de mensen 18, 19 die gaan niet om 9 uur al naar de kroeg, die komen eerst bij elkaar en die gaan dan, die lopen dan wel 1 keer over de kermis, maar als ze dat 1 keer gezien hebben, dan hebben ze dat wel gezien, dan willen ze gewoon stappen. En dan zie je in een aantal zaken dat het dan pas vanaf 11 uur, half 12 druk wordt. En als je dan om 1 uur al de muziek weer zacht moet zetten, dan is het eigenlijk het feestje al afgelopen. En dan kunnen we zeggen, dan kunnen ze naar binnen, maar dat is dan toch, het feest is gewoon afgelopen. Een van de kermisondernemers opperde ook een idee voor volgend jaar. Het gebruik van een gezamenlijke munt. Een munt waarmee je en een drankje bij een horecagelegenheid kunt halen, maar ook een attractie mee kunt bezoeken. Pelzer vindt dit idee zeker het overwegen waard. Nou, ik denk zeker dat we die mogelijkheid moeten kijken. Het is vorig jaar ook al een keer geopperd om daar naar te kijken. Ik denk dat we daar zeker goed naar moeten kijken. Het is natuurlijk, er hangen wat haken en ogen aan. Onze munt is op dit moment 2 euro. Ja, ik weet niet wat de attractie is, maar als dat 1,80 is of 2,30, dan moeten mensen toch 30 cent bijbetalen of ze krijgen 20 cent terug. Kijk, ik denk dat het op zich goed is voor de kermisattractie dat we dat regelen. Alleen moeten we even kijken hoe we dat precies willen doen. Een voorstel zou kunnen zijn dat je bijvoorbeeld dat een aantal horecaondernemers een aantal zaken toegewezen krijgen waar ze dan de munten in kunnen leveren. Maar ik denk wel, als we goed kijken, dat er een weg voor te vinden moet zijn. Tijdens de kermisevaluatie werden zoals jaarlijks tevens de George Remer-prijzen uitgereikt. Dit jaar werd ook voor het eerst een aanmoedigingscertificaat overhandigd aan de jonge kermisexploitant Dirk de Vries. Hij stond dit jaar voor het eerst op de kermis met een touwladder. De Vries won deze prijs vanwege zijn enthousiasme en de manier waarop hij zijn attractie wist aan te prijzen. De prijs voor de beste verkoopzaak ging naar het nostalgische kermiscafé op het Gouden Leeuwterrein. De bootjesmolen van de familie Eringa won de beker voor het beste kindervermaak.
De prijs voor het beste grootvermaak ging dit jaar naar de Rocket van Peter Stroeken. Gefeliciteerd met de prijs voor een grootvermaak. Dat is toch wel een beetje de grote prijs, Ja. als je het verwacht? Nee, eigenlijk helemaal niet, want er staat ook een zaak die wat eigenlijk nog veel groter is dan die van mij. Dus ik had eigenlijk gedacht dat hij daar naartoe zou gaan. Maar het is altijd leuk om hem te winnen natuurlijk. En waarom denk je nou dat jij die hebt gewonnen? Misschien omdat ik altijd ook als eigenaar zelf bij de zaak aanwezig ben. Ik ben altijd met de mensen bezig, ook met de machine qua licht, geluid, rook. En dat is misschien wel het voordeel geweest ervan om te winnen. Hoe lang kom je hier al op de Venrijzenkermis? Dit is voor mij de derde keer. De laatste keer was 3 en 4 jaar geleden. Volgend jaar weer? Nou, ik hou er wel van een variabele kermis. Dus 1 jaar wegblijven en misschien in 2016 weer. Opvallend genoeg sprak tijdens deze evaluatie geen enkele kermisexploitant over een eventuele 10-daagse kermis. En dat terwijl de exploitanten vorig jaar nog tijdens deze evaluatie dit idee zelf opperden. Horecavoorzitter Pelzer liet alleen weten dat de horeca niet positief is over een uitbreiding. Kermiswethouder Ike Busser denkt dat deze mening door de Venrijse inwoners ook wordt gedeeld. Wat ik nu kan zeggen is eigenlijk de conclusie dat de meeste mensen een 10-daagse kermis op dit moment en in de context zoals Venray zit tussen andere kermissen in, dat de meeste mensen dat ook dus niet zien zitten. Ja, dat betekent dat je in concurrentie gaat het volgend weekend met een heleboel grote kermissen. Een weekend naar voren kan ook niet omdat we hier de fietsvierdaagse hebben in de afwikkeling. Dus in die zin wordt het wel heel erg moeilijk om dan te praten over een 10-daagse kermis. Dus ik ga ervan uit dat dat voorlopig even van tafel is. Alle ingebrachte ideeën en suggesties, zoals de gezamenlijke betaalmunt en een verlenging van de horecatijden, worden tijdens een officiële evaluatie in oktober nog eens besproken. De familie van Hout uit Venray had vandaag een speciale dag. Frank van Hout bereikte als jongste uit een gezin van 15 kinderen de leeftijd van 50. Moeder, broers en zussen verzamelden zich vanochtend om Frank met z'n allen te gaan verrassen. Dat doen ze bij iedereen in het gezin die 50 wordt. Maar met het 50 worden van Frank was dit de laatste keer en daardoor ook extra speciaal. Ja, je had gezien dat hij als laatste was en dat hij Dan komen wij als bejaarden. als bejaarde, ja. Dus we zien hartstikke bejaard, dat snap je toch? Ja. En hij was ook bang dat we dan nog maar de helft over zou zien, dat je geen groot cadeau zou krijgen. Dus dat was ook een goede reden. Dus ja. Maar we zullen ze even goed pakken. En gaat u nou nog extra 50-plus activiteiten doen nu jullie dan allemaal 50 zijn, of dat niet? Ik denk toch wel later club, Formule 1 of zo, of iets. Shit. Nou, ja, misschien een leuke busreis met je oudjes allemaal. Of dan met z'n allen naar Lourdes. En hoe denkt u dat hij zal gaan reageren straks? Ik zie bang dat je niet de buurt durft te komen. Maar naar buiten durven komen, dat was blijkbaar helemaal geen probleem. Frank stond zelfs al buiten te wachten toen de familie zingend het huis van de Abraham naderde. Hij had de familie namelijk al wat eerder op de ochtend verwacht. Ja, want normaal komen ze altijd hier 's middags heel vroeg. En dus ik was al 4 uur wakker gemaakt door de jeugd. En toen dacht ik van, daar komen ze al aan, maar dat was dus niet. En daarna moest ik heel lang wachten. Want normaal doen we altijd ontbijten met z'n allen, maar ja, dat is nou heel erg laat geworden. Dus dat was wel een verrassing, ja. En hoe is het om als jongste in zo'n groot gezin te zijn? Hoe ervaarde u dat, al die 50 jaar? Ja, als een echte ramp, hè. Je werd niet verwend. Je hebt zoveel broers en zussen die er allemaal voor gedaan hebben, dus ja, ik kon niks meer zelf ontdekken. Maar ja, dus ik snap wel dat dat heel saai is voor mij. Maar ja, ik ben er wel blij met. En wat maakt het nou zo speciaal dat u nog met 15 broers en zussen hier vandaag het feest kan vieren? Nou, ik denk dat we hier blij mogen zitten, dat we er allemaal zien. Maar het is al heel jammer dat dus papa het niet met heeft mogen maken. Maar ja, het is ook 89 geworden en dus moesten ze dus 93. Dus 92, of ja, sorry moe. Dus dat is eigenlijk heel speciaal, dat we er gewoon nog met z'n allen zien. Ik denk dat dat ook het drukste is. Na de verrassing ging de familie van Hout nog gezamenlijk lunchen. Vanavond viert Frank groot feest. Tot zover dit Pelemaasjournaal. Tips kunt u mailen naar de redactie.
Deze uitzending wordt herhaald tot en met vrijdag 6 uur 's avonds. Volgende week is er weer een nieuw journaal. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Aankomende nacht koelt het af tot zo'n 14 graden. Morgen overdag is het wisselend bewolkt met enkele opklaringen. Het wordt 's middags zomers warm met ongeveer 27 graden. In de loop van de middag en avond gaan er enkele buien vallen, mogelijk met wat onweer. Hartelijk dank voor het kijken en alvast een prettig weekend.